Jan Herma was een slimme jongen, die woonde in het Friese Burgum. Hij hield van luisteren naar Britse punk en met zijn vrienden windsurfen. Nou, dat kijk wel op zich wel onder songtitels. Want songtitels zijn echt vandaag de haatstikken in het boek. Dus had je bijvoorbeeld gezinsverbijstering, dat is dan... je kreeg verkering en daarvoor had ik een orenverkering, komt ik in het boek voor en ik op de plaat. En dan wie ging dan together wenjen in de stad en verhuisde dan uiteindelijk naar Zuidhorn om daar onze eerste baby te krijgen. Maar bijvoorbeeld er ben titels of vestjes en haatstikken over bijvoorbeeld Peter Pontiac, de bekende tekenaar die ik voor mij een boek door een opslag die had van zijn kriebelvisje. En Gumba, die hadden we together een tour met die hier toen het omslag van Leo Verstumper, de platen voor. Daar kijk ik dan bij een veske oer. Hoe zij het mem hakken veske, dat ze hun wordt bang meidje dat ik de verkeerde keuze maken ga om het artiestenbesteden zaal te verkleden. Noem eens oer de Squan-arters, had een nieuwe duveltje trekken Riemersma, mijn eerste greestalige nummer. En dan even zien, nummer tennisje, dat heb ik toen bij de vorige verdiend, dat we dan vaak tennisje weer. En het langste nummer, wat de meeste aandacht kreeg had, dat is dan de ballade van Jan Herma, die is een loodsman van 1890 en 2001. En die had een eind op zijn lippen maken in begin 2002. En dat weer een heel bijzondere kerel uit Burgum. Hij hield van Britse punk en surfen en is toen naar Grens gegaan, had er studie psychologie dingen en toen bekend werd met zijn band Dandruff, een punkband. Dat kon net echt volhouden, omdat hij had volle druk om met de 12 platen te slagen. Hij had toen eerder een studio begonnen in Grens, studio Pet Sound, en had er dus op 12 plaat verhoedoeker opnam. En ik had het al hier zien hoe hij het steeds zweden kreeg qua zijn geestelijke gezondheid had ik een beetje in het veske verwerken. En dat is een hele lange bladen worden van bijna 10 minuten. En die is er wel het meeste oppikt door de persek. Een verhaal wat nogal indruk dus op die makker had. Ik op dat meidje dus. Ja, weer een hele zachte, aardige jongen. En hij kon echt geweldig lood del zetten in een zeel. Hij won het iets van nodig. Hij was echt een perfectionist. Dat was een heel bijzondere man. En dat was de eerste keer dat ik dat mij maakte dat hij het leven net meer zitten zeggen. En op die manier er een einde om maken. Ja. Bij zo'n plaat, je dan zitten en denkt van dit is het verhaal dat wil ik vertellen en dat mat je erop of komt dat vanzelf? Ja, het is een mooie wisselwerking, want ik hier eerst een boek dat wie iets van 2 keer zo dik, iets van 250 pagina's, het nou is volle tinder worden. Omdat ik toch van het moet echt een geer hing werden tussen de lierten en de haarstukken. Dus ik ga echt, het lied is dan echt bepalend voor het haarstuk. Dus als ik dan een veske hou over Gumba of Peter Pontiac, dan moet dan echt het haarstuk alleen maar gaan over mijn ervaringen met hun. En of hoe hij de memek en hoe de Squan-arters, zulke dingen. Ja. Had hij de mem al gereageerd dan net? Ja, die wien zelf met z'n beiden op het podium in Veerrijk. Hier zijn op het podium erop. En dus hij is natuurlijk een geweldige prater. Die een stuk beter dan ik ben. Maar die nam voor het woord. En die een heel verhaal weer heel grappig. Ja, en mijn dochter wie ik nog, dat is weer grappig. Want die zit op de voorkant natuurlijk van het boek en plaat. En die is nou een jongetje. Dus dat kon meestal even zien hoe ze eruit uitziet nou. Dus, nee, maar hij die vond het heel mooi. Die wil ik nog een keer vaker zien. Dan een keer een neus horen. En misschien een keer in de rechten had ze kennen. Dat, ja. Nou, het aardige in dat verhaal van Heid Mems dat ze juist zich zwaar maken om mij de Thomas dit artiest worden moest. Ja. En zei, nou jonkje, begint hij dan wel on. Ik hoef het net eerst te kennen om het te jaren. Want ik bedoel, ik denk dat wel je dat soort ouders horen. Ja, hoe viel dat dan nou? Want er zit dus een hele grutske heid op zo'n podium. Ja, klopt. Nou, op zich, ik kan me wel aardig voorstellen. Want ik ga nou zelf natuurlijk dochters van 16 en jongetje. En dan weet je van wat het gevoel is erbij. En ze hier me altijd steunt met de studie. Geschiedenis, financieel. En dan kan je me voorstellen dat ze denken van... Du hast dus, zeg maar, zij hier een studiedingen. En nou ben ze jonger worden. En ze zien nooit van mijn aspiraties hier dat ik dat wilde woer. Dus voor hun kwam het als een... totale verrassing. Hè? Dus dan kun je me voorstellen dat je dan in het begin een beetje kritische kanttekeningen plaatsen.
Maar in de rin van de jaren, ja, ze had bijvoorbeeld ook bij al mijn nog een jubileumshows West in Veer. Ik had toen in 2022 al mijn platen spelen op nog een snijte midjes. En ze winnen alle keer in de bier, dus ze had wel echt een blutsenheid wat dat betreft. Ja. Hoe is het oppakt, deze plaat? Ja, ik hier de noemers zie ik als eerste keer. Dus de demo's en toen hebben we dat in december in de No Pussy Blue studio in Gereens opname. Maar als basis met de band. En, maar toen kwam er opeens tussen dat ik vregen was terug de avond voor het schroeven van het cadeauboek. Het Friese cadeauboek. En ja, dat kwam er tussen. Dat kwam uit in november. Dus ik had dan mijn planning moest ik aanpassen. We zouden eerst in mei vorig jaar dit boek een plaat uitbrengen. Maar dat werd nou dus dit hier. En nou, we gingen die opnames op in december dingen. En toen hadden we nog de zang hier bij mij thuis. Met Pieter Nel en ik hadden we hier in juli dingen, in december. En de overdubs, bijvoorbeeld met de pedalstuurgitaar van Herman en oorending, strings en dergelijke, hebben we echt gewoon thuis dingen. En dan hij Johan opstuurd, de drummer en producer. En dus ja, die wie toen, ik denk in september klaar. En toen moest ik nog boeken, echt al meisje. En dat hier wat meer voort in de ieren nog. Maar dat had ik pas de eerste weken van januari had ik dat al gekregen. We hadden het vaker in, een combinatie muziek en boek. Ligt het op elkaar? Het schroevenproces en van het meisje van de muziek en het schroeven van het boek? Of zei het nee, dit is toch wel op een andere manier gaan? Nou ja, het schroeven dat houdt in feite nooit op. Dat is mijn ervaring, want je bent er nooit tevreden over het proza. Je kan alle kanten op, je kan heel tijd wanneer dingen, want een veske is vaak bij mij, in mijn geval wel altijd gewoon, zeg maar goed, dan is de kleer, zeg maar. Dan ben ik blieb mij, dan kun je nog wel nog beter meisje op alle vlakken qua zang en productie en alles, maar dan is het wel kleer. En een boek is haast nooit kleer, want je mag zeggen van ik hou er nog maar gewoon mee op en dan is dat het. Maar dus ik vind een veske vol makkelijker om te meiden. Ja, je had een songtekst van 2 coupletten en refrein en bergen en dan haast dat kleren. En bij proza dat had meer, ja, vol meer eisen. Ja. Het is onderdeel van de cyclus. Ja. Is dit de laatste? Nee, er komen nog zo 3 of 4 van deze cyclus. En dan houdt het er wel op dan met deze cyclus van de onbekendste popster. En dan komt er misschien weer een naaien of zo, maar ik mag even zien. Maar het is een beetje wat een organisch proces. Ik kan samen wel verrooien. Maar ik ga in mijn holle had ik nog 4 thema's die ik uitwerken wil als boek en plaat. Dus dat, ja. Want als dit project, zo neem ik het maar even, verhoort just naar de vak in de twaas is maar. Ja. Hoe verhoudt zich dat? Is het eigenlijk een nieuw hoofdstuk of zijn het toch wel op zichzelf staande verhalen? Nou ja, het is wel goed om de eerste 2 delen te lezen en te jaren, want dan snap je het eigenlijk beter. Ja, daar had ik de achtergrond van mijn aankomst in Soesterveen en het zeg maar, studentenleven en ik dat ik zeg maar, kennis met de hobbyrockers, met Jan Pier, Brans en de Bransjes en Monique zouden dat op zich het van mij wel heel mooi om echt de voorkennis te hebben van wat. Maar op zich het wel een op hemzelf staand project. Dus ik ben gewoon leerden en hartstikke een proza over een jonge man die hem settelt op het platteland en avonturen belebbert en zulke dingen. Nou ja, het lijkt het onuitputtelijk namelijk. Nou ja, ik denk dat alle levens binnen onuitputtelijk. Je moet alleen nog soms de dingen eruit vissen. Je denkt van ja, dat is op zich net heel bijzonder, maar als je het wat benadrukken, de focus op lezen, dan wordt het wel bijzonder of zo. Dat is een beetje gewoon Vesk als Famke Vlenen, dat is gewoon hoe dat je op snijde media als jonge ouders dan, dat je dan zo'n Famke in de box houdt, dat dan helemaal nice is, maar dat wordt iets magisch kan het werden, zeg maar, als jonge ouders. Maar ja, het is gewoon over een leven van personen en in mijn geval is het mijn persoon, maar ik denk dat alle mensen zo'n wel een boek of een plaat over hunzelf meisje kennen. Doe zeker met al die belevenissen. Nee, maar maar ik ben. Ik had blijkbaar
de neiging om daar iets van te maken. En de meeste mensen die doen dat natuurlijk net. Nee. Nou ja, nee, want ik zit hier heen en wij in de auto en denk, Mijn de Toma. En dan ligt dat eens even inzinken. Ik denk, wat is nou aan de kern van die kunstners bestemmen? En dat is misschien toch wel het zien en het herkennen van verhalen. Of toch gewoon van een Jan Hennema tot in band, tot West of Wennis, meestal die zinkomst. Sommigen zonden misschien nog voorbij gaan. Is West. Clear? Ja. Maar doe je juist overal een verhaal in. En ik denk dat, misschien is dat de kern van die hele kunstnersbestemming. Ja, ik denk wel dat het mijn fascinatie had. En bijvoorbeeld, ik had toen mijn Niek die blauwe feit IPT, daar hebben we die levensverhalen van mensen. En ik haal het wel dat je van bijvoorbeeld een onbekende Fries, dat we een pikkedien hebben met die blauwe feit IPT, dat je dan soms echt verhaal hier denkt van wat een geweldig verhaal is dit. En ik had bijvoorbeeld een vestkroon maken over de Atte Bauma en Sibylle Hietkamp. Dat ben ik gewoon heel gewone mensen, maar dat kun je wel mooi leren hoe meisje of hartstikke. Dat, ja, ik vind het wel mooi inderdaad om een mooi levensverhaal naar de boppen te halen. Dat is wel een beetje mijn fascinatie. Ja, en wat er steeds bij is, de authenticiteit van de verhaal. Ja. Van de meesten die erin voorkomen, ook nog voor die zelf is of de oren persoon. Dat Jos Dekkel die een hele carrière weer komt steeds. Echte authentieke mensen. Verklaart dat misschien ook het landelijke succes wel een beetje. Ik bij de media en bij het publiek. De behoefte om een authentieke verhaal in deze ongelooflijk digitaliseerde wereld. Ja, dat denk ik wel, ja. Tenminste, zeker als je jongen in de eigen taal, dan tenminste, werd ik me ook vaak aan storen dat sommige mensen die meestal heel grut, bijvoorbeeld sommige bluff, die hebben wel goede vestjes, maar dan vaak het pathos, dat hing het al snel om de hoeken. En ik beschik je op een heel gewone, natuurlijke manier teksten te maken. Dat het hoeven niet altijd noemen te gaan hoe gewone mensen, maar ook hoe speciale mensen, zoals Gumba en Peter Pont. Ik ben heel bijzondere mensen, of ik oren mensen, maar dat je wel beziek je om zo eerlijk mogelijk inderdaad de persoon een deel te zetten en zonder heel bewieroking of wat dan ook, maar nou, het is lastig om dat zelf al te analyseren, maar doe het van wel aardige dingen, ja. Wij zijn beide van 68. Ja. Ik word naar de Botte leeftijd haag, maar we gaan intussen ik als programmamaker, maar als schreeuwer en als muzikant een behoorlijk leven achter u inmiddels. Ja. Is dit nog steeds het gedroomde leven? Was het haast heerlijk? Je bent gelukkig mee? Ja, zeker. Ja. Je hebt altijd wel natuurlijk. Dat is wel eens twijfelen. Nou, nee, op zich net. Omdat ik altijd wel het geluk gewoon had dat ik genoeg waardering kreeg van mijn omjouwing en van de pers en zo. Ik denk, als ik in het begin van mijn carrière het een beetje net altijd positief was wie, dan heb ik misschien wel eigen voor mijn hield gekozen en dan misschien toch gewoon een baan naar me. Maar die wil wel altijd mijn gedringende lippen. Om gewoon mijn kunst te maken, mijn muziek en woorden en ik had altijd een heel veel energie gedaan, een heel veel energie nog en zin om nog nieuwe dingen te maken. En hield dit, ik nog nieuwe plannen nog steeds. En ik ben nog steeds fit en gezond, dus dan kan je het nog wel een iets volhouden. Ja. En ik op deze manier met vaak vaste muzikanten, hier in het Grenzen misschien straks de stad, maar gewoon ook in deze settings is. Maar. Ja, het leuke is bijvoorbeeld, ik had een nummer op de plaat, die heet Echtpaar in de Band. En dat is met Jan-Pierre Janke. En we hier nu zijn eerste optreden met Jan-Pierre Janke in januari 1990 op Eurosonic. Heette toen nog Euroslag. En we spelen dan bijna 28 jaar together, dus dat is wel bijzonder. En daarvoor heb ik met Jan-Pierre en Kees dan met z'n trainen. Maar met een echtpaar in de band is heel bijzonder. En die wen je nog in Rotterdam, maar hier op drukke baan. Maar dat hij altijd een heel put zinder en wil om met mij dan toch het land heen. Dat vind ik altijd wel bijzonder. Ja, want ze is nog midden in de tour. Ik is naar Neushoorn. Wat kunnen mensen verwachten eigenlijk? Ja, ik ga altijd de laatste hier natuurlijk een heel multimediaal show altijd. Met alle vestjes had ik beeld. Dus ik heel persoonlijke beelden dan van mijn ex-vriendin, van mijn heid en mem, van schoonouders, van iedereen zeg maar, die op de plaats voorkomt. En dan heb ik nog tussendoor dat ik voorlees uit het boek. Dus het is een hele multimediaal show. Ja. Het perfecte concert voor jou dus? Ja, ik hoor er wel van. Ja. Het is soms misschien wel wat druk. Dat is en naar de bandshows met zijsmeesken en dan ik nog beeld. En dan het kan misschien wat vol werden, maar op zich meestal mensen wel wat wend, denk ik. Ja. Het staat op het boek, Nederlandse onbekendste popster. Ja.
Toch nog wel eens even de vraag. Stel je voor als nou de bekendste worden, Soest. Hoe zou mij de Thomas daarmee omgaan? Ik denk niet dat het geval is, dan hier het al lang gebeurd. Je wist het nooit, hè? Nee. Nee, maar... Soest daarmee omgaan kennen? Jawel, ja. Het mooie is van, ik ga een leeftijd, dan ga je een hyper mij maken en dan ga je net meer dat je, als je jong bent, dat je dan in bepaalde valkuilen traap je. Nee, ik ben nou wel oud genoeg om net nog daarmee van de devise te meisen. Ja. Nee, maar zo is het, de talkshows, de grote artikels in de kranten. Ik bedoel, er wordt nou ook wel iets kunnen, maar dan... Ach, mijn de Thomas vindt dit, vindt dat, doet dit. We door die roddelen bewijzen versprekken. Ja. Echt glamour, glitter en groots. Nou, op zich, als het programma een beetje aardig is, dan van mij koek ik er wel in mij van denken. Ik vind me vaak op een podium wat beter thuis dan soms bij zo'n parteren of bij dat. Nee, ik denk dat het soms misschien wel aardig uitpakken kan, ja. Dat was op deze manier ook heel wat waardeerd, toch? Ja, zeker dat. Ja. Nee, klopt. Nee, ik zit er net op te wassen. Ja. Ik ben blij genoeg hoe het nou een beetje gaat. Ja. 2024, wat moet er verder dit jaar daar nog opleveren? Ik bedoel, daar had je natuurlijk smoort er ook met de release natuurlijk. Ja. Had je verder nog plan? Ja, ik ben nog dwaande met een... ik ga nou nog wel drukken nog, maar ik wil nog een nieuwe plaat meisje dit jaar nog. En die moet dan komt hier uitkomen, ja. Dankjewel, succes. Ja, dankjewel. Dat doe ik wel. Best al vaak west. Al de eerste keer toen in 94 bij mij in Bayern mijn grens voor mijn singeltje. Dat is mooi. Dat is altijd nog het best om me hier te volgen. Ja. Nee, hartstikke leuk. Ja.